Hallo, welkom bij Kikker TV. 13 en 14 juli was de landelijke open imkerijdag. Kikker TV ging in Biervliet op zoek naar een imker die lid is van de bijenvereniging in Oostburg. Iris. Iris, Hans de Waal heet ik. Heet jij ook Hans? Nee. Hoe heet jij? Wouter. Hoe? Wouter. Wouter, dat is ook een hele mooie naam vind ik. Ja, alles wat er binnen een bijenvolk gebeurt is hier uitgebeeld. Beginnen we met de koningin. Die zie je, die heeft een kroontje op deze tekening. Ja, dat is natuurlijk niet echt een kroontje, nee. Dat is alleen maar op deze tekening. Die zitten op dit moment hoog in de lucht met de mannetjesbijen. Die zijn heel dicht bij haar, want ze geeft zo'n lekkere geur af. Dat die mannetjesbijen, ja, die zeggen, dat ruikt lekker, daar wil ik ook bij zijn. Nou, die koningin, dat is juist de bedoeling natuurlijk. Die moet nog bevrucht worden door die mannetjes. En dat doen ze hoog in de lucht. En wanneer ze dan bevrucht is, dan gaat ze terug naar de korf of de kast. En dan kan ze eitjes gaan leggen. En uit die eitjes worden er weer allemaal nieuwe bijtjes geboren. Nou, die koningin heeft dat dus, die eitjes gelegd in die celletjes allemaal, in die raten. En dat eitje ontwikkelt zich tot een larfje. Ja? En dan wordt het celletje dichtgemaakt. En dan 14 dagen later komt er een nieuw bijtje uitkruipen. Hebben we een nieuw bijtje bij. Hey, dus dan komen er toch 1500, 2000 per dag komen erbij. Hey, dus we zijn in het hoogseizoen, ja, dus deze periode zeg maar, zitten er zo 40, 50.000 van die bijen in die kast. Prachtige foto's. Die hebben we pas geleden nog, vorige maand nog gebruikt om op de lagere school, gaan we daar naar groep 7, 8 denk ik, wat is dat? Kinderen van een jaar of 10. Verhaaltje vertellen met deze foto's bij, ja, dat is prachtig om te doen ook. Dus hier hebben we echt de werkster bij, met de stuifmeelklompjes, die hebben gewoon zakjes aan de poten. Die hebben ze vol gedaan, dus die is op een bloem gaan zitten en door die haartjes zijn die stuifmeelkorreltjes in die haartjes blijven zitten, die veegt ze af en die gaan zo in die zakjes. Ik vind dit een van de mooiste dingen. Hier moet dus een raad in gebouwd worden. Dat doen ze dus ook zelf. Wanneer dat zie je echt, het is ja, formidabel. Heel dat raampje van binnen wordt gevuld met bijtjes die hangen aan elkaars pootjes, van boven tot onder. Het is gewoon een gordijntje van bijen. Dan gaan ze die was weten, uit hun achterlijf hebben ze daar een klier. En dan gaan ze die celletjes bouwen, van boven naar beneden. 2 dagen tijd is klaar. Zo'n honingraad, ja. ze dan maken. En als het dan klaar is, dan ziet het er zo uit. Kijk nou, mooi hè? Kijk maar eens. Pak eens even vast. Nou, hier hebben we het volk zoals het in de kasten zitten. Dus hier het blinkende dingen zie je. Dat is de honing die ze er al in gedaan hebben. Die zijn dus nog niet vol. Wanneer zo'n celletje vol is, dan wordt dat dichtgemaakt met zo'n wit dekseltje. Ja. Nou, hierboven kun je zien die donkere dekseltjes. Daarachter heeft de koningin dus een eitje gelegd, is ontwikkeld tot een larfje. En na 14 dagen wordt dat opengeknabbeld en dan komt er een bijtje uitkruipen. Kikker TV ging kijken bij Beach House 25 in Breskens. Daar hebben wij een paar mensen geïnterviewd en een paar shots gemaakt van de avond zelf. Wat is je aandeel nu bij Beach House? Het leveren van licht en geluid. Dat is voor vanavond ons aandeel. We doen licht- en geluidsverhuur, evenementenorganisatie, DJ-werkzaamheden en alles wat eigenlijk met feesten en partijen te maken heeft. Waar zitten jullie bevestigd? Wij zitten in Sluis. Onze vestiging
is gewoon vanuit thuis en we hebben niet een apart pand of iets dergelijks daarvoor nodig. Het kan allemaal vanuit thuis. En heb je ook een eigen website? Ja, www.twistedevent.com. Nou, ik ben met mijn bedrijf ingehuurd, Clubdecoratie, en ik ben gevraagd om hier een extra tintje aan te geven. En dat heb ik gedaan door middel van een aantal decoratieobjecten. En installeer je ook zelf? Ja, ik doe gewoon een complete pakket voor feesten en partijen word ik gevraagd. En dat kan met of zonder installatie, alles is in principe mogelijk. En je doet ook elk feestje? Ja, van A tot Z. Ik kan het zo gek niet verzinnen of ik kom jullie feest even oppimpen. Kun je me over het concept vertellen, nu even Deep House? Ja, natuurlijk. Nu even Deep House. Ja, dat concentreert zich op Deep House natuurlijk. En we zijn toch al een jaartje of 7 bezig. En vroeger deden we ook feestjes in de oude Beach House, de kleine Beach House. En ja, nu zijn we verhuisd naar de grote Beach House en ja, het is hier perfect voor een feestje. En waarom deze stijl muziek? Ik vind het zelf natuurlijk gewoon super leuk. Deep House. En ik hou gewoon van de muziek. Ik ben een muziekliefhebber. Ik kan alle soorten muziek luisteren, maar om te draaien vind ik Deep House en ook wel techno. Ja, vind ik gewoon lekker om te draaien. En, het zijn meestal onbekende tracks voor mensen, alleen ze voelen wel de ritme en ja, daar bewegen ze op mee eigenlijk terwijl ze de tracks niet kennen en dat vind ik toch wel speciaal. Hi Chappelle, nice to have you here, man. Can you tell me something, what you do and all the stuff? Yeah, well, first of all, happy to be here. And yeah, you know me, I'm always working, always get my hustle on, always trying to get my music, keep my music rolling in a good direction, and yeah, just staying consistent with my work. So, yeah. You know, I know you, but where do the people here do you know from? Well, I'd say, yeah, I think most people, they know my music. They know at least the tracks I've done with Gregor Salto, you know, I'm Your Friend, Please Me. You know, but I'm working on my own stuff as well. I'm working on new stuff. Got a couple new tracks out, Tonight's Tonight. It Starts With You with the Soundwriters, and so, yeah, you have to keep an ear out for those tracks as well. How do you like New Zealand? Oh yeah, I enjoy coming here. You know, it's a nice vibe. It's quiet. I get my relax on, ocean, sunshine, nice people. So, hey, I dig it. I like coming back. So, what do you think about this kind of beach parties? well, I've always been a fan of beach parties because everybody's happier at the beach. You know, it was a sunny day. Now it's dark, but the moon is full. The music is blasting. People getting their drink on, getting their party on. Hey, what better place there to be? What you play after the summer? Well, you know, I do a lot of traveling. I do a lot of international gigs as well. But you can always keep up with me at Chappelle Music on Twitter, or you can follow my Facebook, Chappelle, SoundCloud, Chappelle Music. So, you know, you can always find my songs on TrackSource, Beatport. If you just type in Chappelle, search Chappelle, you can find me. So, and you can also Google me. I'm always on Google. So. Yeah, thank you, man. Thank you for the interview and keep up the good work, man. Appreciate it. And until next time, I see you. Chappelle in the house. I'm out. Peace. Elk jaar wordt er een folkloristische dag gehouden. Op deze dag is er veel te zien en ook veel te doen voor de bezoekers. Dit is de 42e editie van de folkloristische dag in IJsseltijken. IJsseltijken gaat 100 jaar terug in de tijd. Dit trekt veel bezoekers aan.
Wat houdt Folklorische Dag in? Folkloristische Dag is eigenlijk een dag dat we teruggaan naar 100 jaar geleden. Een soort boerenmarkt waarbij de trekpaarden aanwezig zijn, waarbij de ambachten aanwezig zijn. En het is gezellig. En het is een dag waarin de identiteit van de streek eigenlijk naar boven komt. Vroeger agrarisch. En die tijd willen we weer even terughalen. En waarom in IJsdijken? IJsdijk, hier is het opgestart. Hier is de dag ooit begonnen, de Folkloristische Dag. En ja, we hebben hier een prima dorpje, een mooie markt ook, om zoiets te organiseren. Naast Folklorische Dag, wat kan je nog allemaal doen hier? Nou, vandaag is er van alles aan de hand. We hebben dus de ambachten, de ringrijders, het museum is open. Straks om 12 uur komt er een levend standbeeld, Simon Stevin. Die komt de vesting IJsdijken bouwen. Er is de siersmid met demonstraties, huifkarretjes, krulbolwedstrijd, de molen draait. Er is van alles aan de hand vandaag. Zeg, waarom zijn jullie zo gekleed? Omdat we moeten sjees zijn. Zonder van die kleding mag je niet in de sjees. En hoe vind je dat kleding? Vind je mooie kleding? Ja. En hoe bevalt het vandaag? Vind je het leuk? Ja. Ja, en wat vind je allemaal leuk hier vandaag? In de sjees zitten nog allemaal veel meer dingen. Van alles zou ik zeggen. Ja. En wat heb jij allemaal gedaan vandaag? Ja, we hebben heel veel in de sjees gezeten. We hebben de ringen lopen tellen en dan heb ik steeds het bordje op moeten steken. Hoe bevalt de Folklorische Dag vandaag? Ja, ik vind het hartstikke leuk, gezellig. Wat vind je gezellig eraan? Gewoon een leuk sfeertje en zo. En, het is de eerste keer voor mijn leven dat ik hier ben. Dus, En wat vind je van de kledingdracht? Ouderwets. Ja. Weet je ook waarom ze dat aandoen? Dat was vroeger, hadden ze dat gewoon volgens mij aan. Maar weer weet ik er eigenlijk niet van. Hoe bevalt jullie Folklorische Dag vandaag? Nou goed, want het is heerlijk weer. Niet te warm en niet te zonnig. Als het zo erg zonnig wordt, dan wordt het meestal nogal warm. Maar het is eigenlijk keurig weer voor dit werk. Het weer is het mee, hè? En hoe lang zijn jullie al bij? Ja, wij komen hier, ik denk van 25, 30 jaar ongeveer. Ik weet het niet exact, maar dat zou ik thuis maar aan moeten zoeken. Maar dat, En wat is jouw aandeel voor vandaag hier? Nou ja, deelnemen met die chaise-wedstrijd. En proberen zoveel mogelijk ringen te steken. Maar dat lukt vandaag niet zo erg. Nee, is het niet gelukt. Kan je met ringsteken ook nog iets winnen? Ja, er zijn de hoogste prijzen, de hoogste 3 geclasseerden krijgen een beker. En bij het ringsteken te paard is er nog een pollepel, die hebben ze zo even verreden. En dat is dus een oude traditie. Dat is een houten pollepel die beschilderd is met de datum erop. En dan is er een fles drank bij. En dan is het de gewoonte om met die fles rond te gaan en dat iedereen een slokje drinkt uit die pollepel. Route 55. Dit fietsevenement is voor 55-plussers. Deze route ging door heel gemeente Sluis. Onderweg kun je ook nog voor alles doen. De 5e editie van Route 55 is gestart. Dit is bedoeld voor de 55-plussers. Onderweg is er nog van alles te bezichtigen. Wat is Route 55?
Route 55 zijn een serie van 5 fietstochten die wij tijdens de zomermaanden organiseren voor 55-plussers. En waarom is dit georganiseerd? Omdat wij gemerkt hebben dat de mensen het heel prettig vinden dat er in de zomermaanden ook iets te doen is. Heel veel activiteiten hebben wij in de wintermaanden, zoals de ouderensozen en bewegingsgroepen. Maar in de zomermaanden liggen die stil en dat vinden mensen dan vaak een hele lange periode om te overbruggen. En daarom organiseren wij Route 55. Waarom doet u mee aan de Route 55? Ja, omdat ik dat blijven bewegen. En omdat ik het leuk vind. En heeft u vaker meegedaan? Nee, dat is mijn allereerste keer. En gaat u heel de route fietsen? Ja, ik ga heel de route fietsen. Ja. En hoe oud bent u, als ik dat vragen mag? Ja, dat mag je, 75. Fietst u alleen of met meerdere mensen tegelijk? Nee, ik ben alleen, maar ik hoop mensen te ontmoeten die ik ken. En anders sluit ik bij de eerste beste groep aan. En dan fiets ik mee. Het is goed uitgestippeld, hebben ze me verteld. En waar gaat deze route langs? Oh, dat is natuurlijk het specifieke van Route 55. Het is niet alleen fietsen, maar we bezoeken altijd een aantal heel interessante stopplaatsen. En vandaag is dat bijvoorbeeld ook de Valkeniershoeve, de Amelia-hoeve, waar ze dus overkoeken zullen bakken. En waar we een workshop hebben, Blijf Veilig Mobiel, voor mensen met een elektrische fiets. En we gaan ook naar de zorgboerderij Jutsom. En voor welke leeftijd is deze Route 55? In principe 55-plussers, maar we merken dat er ook heel veel 75-plussers meedoen. En dat vinden we natuurlijk heel leuk. En waarom doet u mee? Ik doe mee in eerste plaats omdat ik toevallig, nee niet toevallig, maar omdat ik hier in de buurt ben. En omdat wij, mijn vrouw en ik, veel fietsen. En als we de kans krijgen om hier een rondje mee te fietsen met de plaatselijke bevolking of whatever. We rijden ook op Walcheren en Zuid-Beveland als er rondes zijn. Ja, dan doen we dat. Gezondheid, je bent ermee weg. Het is een prima ontspanning, gecombineerd met inspanning. En onderweg op zijn tijd een kopje koffie en een koekje erbij. Nou, prima. Waarvoor staan jullie hier? Wij zijn uitgenodigd om in het parcours voor fietsers die kilometers afleggen om verkeer van veiligheid voor fietsers en vooral de elektrische fiets, om dat met een parcours duidelijk te maken waar de gevaren liggen voor fietsers. En doen ze het aardig goed hier zo? Heel veel wel, want die hebben een elektrische fiets al een paar jaar. Maar degenen die het pas hebben, daar zie je dat ze heel veel problemen hebben. Bij ons is het vooral zaak om wat zijn eigenlijk de verkeersregels. Net als je moet uitwijken, ja, kijk dan eerst achterom. En sommigen zeggen, ja, ik heb een spiegeltje en dan kijk ik daar wel in. Maar wij proberen toch het accent te leggen op veilig voor jezelf en voor andere weggebruikers. Wat vinden jullie van Route 55? Super, tot en met. Het is niet het eerste jaar dat we meedoen, we hebben al verschillende, zeker 4-5 jaar doen we al mee. En dat valt nooit niet tegen, dat is altijd heel interessant. Ook dat bezoek bijvoorbeeld aan een hoeve hier of daar, of onder andere te straks die Valkenier in het Valkeniershof. Dat is allemaal heel prima. Op de A10 in Breskens wordt dagelijks paling gerookt, maar ook kreeft en andere vissoorten. Wij namen een bezoekje aan deze boot.
Ja, ik ben Cor Vonsen van de Harlingen Team. Ja. En ik doe visroken hier en visje verkopen en een kreeft. En eigenlijk allemaal gerookte vis in het seizoen, mossels en zo. Mensen kunnen hier ook een kreeftje eten aan dek en een wijntje drinken. En, ja. Dat doen we eigenlijk zo'n beetje hier. Ja. Waar komt de vis vandaan? Nou, dat is eigenlijk overal vandaan. Vooral van Enkhuizen en de makreel en dat komt van de Rode Trommels, van Katwijk en de Muiden. Nou, vis van hier hebben we, van de vismijn en Bresjes. Heb je ook mosselen? Nog niet. Waarom nog niet? Ja, dat is zo vroeg joh. Dan moet je eerst eens goed vlees in zitten. Dan moet vol en zat wel wezen. En die een beetje van die brune visjes. Dat moet mooi room wet wezen. En dat duurt gewoon nog even. En wanneer denkt u met mosselen te beginnen? Oh, dat zal misschien een week of 3 wezen of 4. Daar wachten we nog even mee. Je moet eerst maar eens een eindje augustus wezen. Half augustus, denk ik. En hoe gaat het met de paling? Is er veel belangstelling voor? Paling? Jawel. Jawel. Er ook elke dag paling. Zo kan ik wel. Gaan we naar de man. Ja, oké. Oei, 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 oei. Gaan we naar de man. Kom op, kijk. Kijk eens maar. Ja. Einde circus. Hondenbelasting. Afschaffen of niet? Wij gingen aan een paar hondenbezitters vragen wat ze ervan vinden om belasting te betalen voor honden. Goedemorgen, ik ben Ingrid Schoutheets van Hondenschool Country Dogs. Wij zitten hier in Groede, Boerenhol, nu ongeveer 15 jaar, eind van het jaar. Wij trainen alle soorten honden en het liefste natuurlijk vanaf pup af aan. En dan proberen we de baasjes ook alles mee te geven met betrekking tot de verantwoording, tot het hebben van een hond. Hebt u zelf ook honden? Wij hebben zelf 6 honden. Wat vindt u van de hondenbelasting in de gemeente Sluis? De hondenbelasting in de gemeente Sluis is een hekelig punt. Er moet overal belasting voor betaald worden, maar het is natuurlijk dan zo, kan dit dan niet teruggebruikt worden voor de bestemming. En hondenbelasting ook, het is heel duur in de gemeente Sluis. Zeker heel veel mensen zijn bewust met honden bezig. Nemen een tweede hond, dan betaal je het dubbele voor de tweede hond. En dan wordt in mijn ogen niets teruggedaan voor de mensen die of honden hebben met dat geld. Vindt u de hondenbelasting hoog in de gemeente Sluis? Nee, ik vind het niet. Normaal. Als ik eerlijk ben, dan denk ik dat er van het bedrag wat ik betaal per maand of per jaar, dat ik daar maar 10 of 15% van terug zie. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Ik denk dat de gemeente veel meer andere dingen doet met mijn hondenbelasting dan dat het ten goede komt van de honden. Van u zou het wel een stukje lager mogen? Het zou een stukje lager mogen, sowieso. En dan meer mogelijkheden om je hond uit te laten en los te kunnen laten lopen. Ja, ik ben Jenny Monhout. Ik woon in Oostburg en ik heb 1 Duitse herder. En wat vindt u van de hondenbelasting in de gemeente Sluis? Nou, dan mogen ze voor mij best wel afschaffen, want wij wonen in de buiten en ik ruim altijd zelf mijn hondenpoep op. En als we naar de hondenschool gaan, neem je ook altijd zakjes mee. Dus als je hondenbelasting moet betalen, dan moeten ze het gewoon in de pot stoppen en echt voor honden gebruiken en niet voor iets anders. Hallo, ik ben Marianne Danieu. Ik woon in de gemeente Sluis en ik heb zelf 8 honden, windhonden voor de windhondensport.
van mij mag de hondenbelasting afgeschaft worden. Zelf betaal ik kennelbelasting. Dat is belasting voor professionele hondenbezitters en ook voor kennels. Mocht de gemeente Sluis de hondenbelasting niet willen afschaffen, zou ik wel willen dat er een campagne opgericht wordt voor bewustwording van het opruimen van de hondenpoep. Er zijn genoeg mensen die de hondenpoep opruimen, maar er zijn er evenveel die het gewoon laten liggen. En die moeten beboet worden. Ingrid, waarom is het nuttig dat hondenbezitters naar de hondenschool gaan? Het is heel erg nuttig. Waarom? Punt 1, de sociale contacten. Het is heel gezellig samen praten over je jonge hondje. En dan komt eigenlijk de instructeur in beeld. En ja, die gaat dan eigenlijk vertellen dat het niet zomaar een hondje is. Je moet daar heel goed voor zorgen, dat is gekend. Maar het is een hond, het is geen mens. En naast de hond opvoeden, duidelijk vertellen wat er wel en niet kan, geven we ook een beetje sociaal advies mee naar de buitenwereld toe. Dus onder andere het bekende probleem loslopende honden, het overal ontlasting doen, te pas en te onpas. En ja, de mensen erop wijzen dat zij verantwoordelijk zijn voor hun eigen hond. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.